wordt... Je begint een heel mooi verhaal te vertellen. Niet iets wat gestudeerd is en niet wat met een tweede vinger in de tweede positie begint. Ja. Maar iets wat je nu gaat bedenken en ons gaat vertellen. Maar ik ben zelf net muzikaal. Dus de gong voor is een hele wereld eerder me toen Leanne begon met viool spelen. En we zijn daar in mij gegroeid. En toen bleek dat ze talent hier. Ja, dan moet je daarin stimuleren en in mij gaan. Al meer, maar het moet ook, daar moet ze het ook kunnen horen. Dus overdrijven. Dan denk je misschien, ik overdrijf vreselijk, maar je moet overdrijven om te kunnen overbrengen. Ja. Precies. En nou moet je van elke noot gaan genieten. Al die intervallen. Alle intervallen. Probeer ze te proeven. Je mag je viool aanzetten, maar doe alsof je net... Juist. Blijf maar lachen en praten en dan kun je nu beginnen. Mooi. Dan voel je 2 meter groot. Dan gaat het verhaal verder. Het gaat een beetje anders door. Hoe lang repeteert je op per dag? Nu 5 tot 6 uur. Ja, omdat ik nu op het conservatorium zit. Alle dagen? Ja, zelfs in het weekend. Dat moet wel. En dat houd ik in als bepaalde andere dingen die het famkes van 18 jaar durven shittelen, tenminste, lijkt het mij. Ja, klopt. Ik heb heel vaak wel feestjes af moeten zeggen. Of, ik ga ook veel minder uit dan andere medestudenten natuurlijk. Maar ja, als je dan ook een keer uit kan of zo, dan is het ook heel leuk. En ik heb het wel voor over. Het gaat heel goed. Ik vind het heel erg leuk om sowieso les te geven, maar ook om jonge getalenteerde mensen iets mee te geven. Het is nu maar heel kort, ze hebben allemaal 45 minuten. En dat ze in die tijd toch iets mee naar huis kunnen nemen waar ze iets mee kunnen. Dat ze niet alleen maar op dit bepaalde stuk een paar tips krijgen, maar dat ze eigenlijk ook misschien wat algemeens meekrijgen. En dat vind ik belangrijk om ze misschien een oog open te doen. Zo moet het eigenlijk allemaal zo. Hier, zo. Ja? Ja. Groot. Hoe ging het? Ja, goed. Ja, ik ben echt heel opgelucht dat het goed ging. En veel van geleerd. Ze heeft veel goede tips gegeven. Ja. Welke tip vond je het meest waardevol? Ja, ik denk weer om ook gewoon muziek te gaan maken. Want ik ben nu klaar met mijn stuk en inderdaad om dan echt van te gaan genieten, dat is heel belangrijk. Oké, precies. Die is leuk, maar die is nog veel leuker. Ja, ik vind het gewoon sowieso heel leuk omdat het gewoon weer een andere persoon is. Ik heb elke week les van dezelfde viooldocent. En heb je nu weer iemand anders die weer een hele andere kijk op jou heeft. Dus dat ook weer hele nieuwe dingen oplevert. En dat vind ik wel heel bijzonder. Je bent op een hele goede weg. De masterclass is een onderdeel van een programmaserie van klassieke concerten, geesteld door celliste Pamela Smits. De directeur van het Posthuistheater, Gerard Wolters, die had mij benaderd of ze wilde een klassieke muziekserie gaan opzetten. En hij wist dat ik hier oorspronkelijk vandaan kwam. Of kom. Ik heb hier 16 jaar gewoond of zo. En mijn vader die was ook directeur van de muziekschool in Rinkelbom in Heerenveen. Dus mijn roots liggen hier. En omdat ik zelf cellist ben en natuurlijk de muziekwereld ken en mensen ken, had hij gevraagd of ik wilde helpen programmeren om de concertserie op te zetten. Als het puur naar het geld kijkt, dan zou je zeggen van dan moet je het eigenlijk mee ophouden. Maar dat geldt voor de opera ook. En dat geldt eigenlijk voor de dans ook. En je kunt alleen dan, vind ik, als podium zeggen, we nemen onze verantwoordelijkheid. We krijgen wel minder, maar nog wel steeds subsidie. En daarmee hebben wij wel de opdracht om daar iets mee te doen. En ik zie bij de opera, dat doen we al iets langer, dat
toch uiteindelijk steeds een groeiend aantal publiek oplevert. Bij de dans zien we ook een positieve ontwikkeling. Dus ik heb ook bij de klassieken al het idee van het moet wel een keer gaan lukken. Mag ik een aatje? Ach. Kun je als je masterclass geeft meteen zien van dit wordt echt een topvioliste en deze dat zal moeilijk worden? Nee, ik denk wel dat je op een gegeven moment als je met leerlingen, als je ze iets beter kent, we kan natuurlijk wel talent zien, maar ik weet niet of iemand de discipline heeft om te studeren of iemand genoeg steun van een achterban heeft van ouders, van leraren. Maar je ziet het rauwe talent zie je natuurlijk wel. Maar deze leeftijd, zo 20, 21, 22, dan kan je al een heleboel zien. Maar of er echt iemand het gaat maken, dat is heel moeilijk om te zeggen. Er binnen dit seizoen nog 3 klassieke concerten in het Posthuistheater. En op Facebook kan je nog meer van de masterclass zien.